Mijn naam is Philip Schreurs, ik ben 41 jaar oud, 12 jaar getrouwd, zoontje van 11 en ik woon in het mooie IJs. Ik heb een reclamebedrijf over dus auto's met beletteren en dergelijke. Vandaar ook deze auto. Het is eigenlijk een beetje een hobby slash reclameauto. Ja, ik vind het gewoon leuk om met speciale auto's rond te rijden. Het is een beetje een hobby van mij. Ik heb al heel lang aparte auto's. En ja goed, het wordt voor mij natuurlijk leuk om de auto mat zwart te maken en een beetje op te vallen met de auto. En zodoende ben ik bij de Opel Speedster terechtgekomen. Een hele leuke, goedkope auto, wat toch wel een eye-catcher is en ja, waar ik toch mijn hobby een beetje een leuke manier kan uitvoeren. Ik ga de specificaties van de auto. Er liggen een 2,2 Opel motor in, standaard 147 pk, maar Duitser supercharger 260 pk. De acceleratie daardoor is van 0 naar 100 schattingswijze gaat rond de 4 seconden. Topsnelheid heb ik eens een keer op het vliegveld B gemeten, zo ongeveer tussen de 220 en 230 in. Dan moet ik eerlijk zeggen, dan is het nog niet meer leuk om te rijden, want dan, ja goed, het is een kleine lichte auto, de vult het heel erg. De auto zelf is zeer Spartaans, er zit een verwarming in en een stuur en een radio en de rest zit er helemaal niks in. Waarom is dat zo? Ja, de auto is super licht. Lotus houdt zich van we willen alleen maar lichte auto's maken en alles wat niet nodig is, hollen voor de stroet. Vandaar dat de auto ook maar 850 kilo weegt en 850 kilo met 270 pk, ja, dat gaat redelijk hard moet ik zeggen. Helemaal origineel gekocht. Aangezien de hobby heb ik natuurlijk links en rechts toch het eraan gedaan. Ik heb me get verleegd, ik heb andere velgen erop gezet. Ik heb uiteraard een andere kleur gegeven, in dit geval het mat zwart. Waardoor eigenlijk de model heel erg mooi naar boete komt. Ik heb er een spoiler op gezet en ik heb onlangs een supercharger ingebouwd. Waardoor ik er standaard pk van 147 naar 270 gegangen is. Waardoor het toch nog een leuke gevoel is als een keer op het circuit is rijden of een keer door de Limburgse heuvels. Dan denk ik wel qua acceleratie dat ze een leuk gevoel hebt. De auto is van 2000, er zijn er destijds niet veel van gemaakt. Mijn eerste auto was een Suzuki Samurai. Dat was een kleine terreinauto. En destijds een beetje een hobby van mij. Ik vond het heel leuk om door het Limburgse Heuvelland te rijden. Het offroad te rijden. Daar heb ik er in die periode ik denk een stuk of 12, 13 van gehad. En langzaam uitgebouwd tot de grotere terreinwagens. Ik heb een Amerikaanse Jeep CJ5 gehad uit 1977, gewoon een 8-cilinder. En dan heb ik helemaal zelf in elkaar gezet. Ja, echt een mooie terreinauto is ook hoe is nu. Ja, daar heb ik eigenlijk van mijn pingen mee hard weggedaan. Maar mede door het feit dat het inderdaad zo hoog was. En op een gegeven moment ben ik verhuisd en dan paste de auto helaas niet in de garage. Zodoende ben ik het lager gaan opzoeken en dan ben ik eigenlijk van het ene extreem naar het andere gegaan. Dus van een hele hoge auto eigenlijk naar een hele lage auto. Ja, mijn mooiste autoervaring is eigenlijk, ik heb het geluk gehad dat ik een paar vrienden heb die in de racewereld rondlopen. Ik heb natuurlijk geluk gehad om toch eens een keer never eens te zitten in een raceauto en toch eens een keer over Spa-Francorchamps te rijden. En dan inderdaad is op een hele goede snelheid Rouge naar boven te rijden. En ik moet zeggen, dat wordt toch wel een hele speciale ervaring waar ik nog heel vaak aan terugdenk en ook af en toe met mijn eigen auto naar boven rijd. Al is het een stuk langzamer als dat ik het toen gedaan heb. Als er ergens een trackday is, dan vind ik wel eens leuk om inderdaad gewoon eens met de auto eens voorzichtig over het circuit te gaan rijden. Maar nogmaals, dit is ook een beetje een privéauto, dus daar gaat het niet zo extreem met rondrijden als dat ze het zeker maar in een raceauto zouden doen. Maar gewoon voor het gevoel en voor de leuk vind ik het hartstikke leuk om te doen. Een droomauto. Ik vind heel erg mooi een hele oude Lamborghini Countach. En dan hebben we het over het model zonder de vleugel. Er zijn er maar een paar van gemaakt. Die zijn waarschijnlijk ook niet meer te krijgen en anders te krijgen zijn ze onbetaalbaar. Maar dat was als jongetje de auto, ja, daar hebben ze een poster van boven die bed gehad. En dat vind ik eigenlijk voor mij nog allemaal de enige echte superauto. En ja, zodoende. Maar dat zal in de droom zien dat waarschijnlijk nooit zal uitkomen.
Ik heb inderdaad veel veranderd aan de auto. Ik ben er nu wel eigenlijk een beetje klaar met, want ja goed, dat de spoiler worden het laatste wat ik gedaan heb. En ja, ik denk nu wel dat ik voor mijn gevoel het maximaal uit goed gehaald. En ja, nogmaals, het is een bijzondere auto in zoverre. Er is nog niet veel van gemaakt, dus er is ook niet echt veel van te krijgen. Dus ik denk dat het heel wel bij blijft. Ik heb de auto inmiddels 2 jaar. Uiteraard, als autoliefhebber best altijd rond kijken. Maar ik moet eerlijk zeggen, ja, ik ben heel happy met mijn auto. Het is gewoon een leuke auto en ook nogmaals prijstechnisch zeer interessant. En uiteraard zijn er heel leuke auto's, hè. Italiaanse sportauto's wat natuurlijk interessant zijn, maar dat is gewoon voor mij prijstechnisch op dit moment en ik denk ook in de toekomst niet te doen. En er zijn belangrijker dingen aan het leven als alleen maar dure auto's, dus ik denk dat ik het voorlopig hier wel blijf houden. Ik ben op dit moment lid van het Opel Speedster Club. Dat zijn dus een paar liefhebbers die door heel Nederland en België verdeeld zijn. Die organiseren regelmatig evenementen. Door ter tijd kom ik niet altijd aan toe om erheen te gaan, maar ik probeer wel regelmatig een evenementje mee te pikken. Of inderdaad nog gewoon een standaard car meeting te gaan, om dan toch een beetje reclame te maken voor mijn bedrijf. Maar ook als hobbytechnisch gewoon leuk om met enthousiaste autoliefhebbers samen een praatje te doen. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Koerts Bandenservice Mechelen.